Zien ze van oog? Zien dat ook ezeltjes? Nou, ik ben vrijwilliger bij de ezelstal. Wat leuk. Absoluut. En een echte publiekstrekker volgens mij ook, of niet? Ja, het is zeker voor de buurt een heel belangrijk get. Iedereen vindt dat hartstikke leuk als ze langskomen. Dus wat dat betreft, wel heel leuk. En stonden ze alleen hier in de wei te grazen of wordt er ook nog iets mee gedaan? Ze wordt voorheen ingezet voor het zijn echt therapie-ezels. Hallo. En dat is nog steeds de bedoeling. En ze worden straks ook voor wetenschappelijk onderzoek ingezet. Oh. Dus, ja, in de zin toch van, niet enge ziektes? Of, nee, helemaal niet. Nee, voor mensen met burn-out, stressklachten en dan kijken wat dat, dus therapie samen met de ezels. En dan kijken wat dat voor impact heeft op de mensen en op de ezels. Heb je er ervaring mee? Met die therapeutische component? Het geeft in ieder geval rust. Dat kan ik in ieder geval wel zeggen. Maar hoe wordt ze dan vrijwilliger heen? Ezelliefhebber zien en dan het goede moment op de goede plek. Woont je in de buurt? Veel wonen in de buurt, ja. En toen, Guur ben jij? Ja. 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 En wij kwamen er het eerst bij de ezeltjes uit, G of? Ik, ja. Wat is er zo leuk aan ezels? De rust. De precies. rust. Het is echt, de rust wat de beesten uitstralen, heeft een weerslag op zijn eigen op een gegeven moment. Dus dan, en het herkenbare, gewoon het van de beesten hè, naar ons. Hè. Dat ze ook herkennen? Dat ze op een gegeven moment herkennen en de interactie wat een beetje begint te komen. Dat geeft toch altijd weer energie. Is dat, gaat dat stapje voor stapje met een ezel? Ja. Ja? Dat is dat ook heel erg voorheen met de kinderen. Wordt therapie gegeven aan kinderen. En dus is ook echt dat er een match is tussen bepaalde ezels en bepaalde kinderen. Ja, dat is gewoon hartstikke leuk om te zien. Dus dat functioneert goed. En wat is dan bijvoorbeeld het verschil tussen een ezel en een peert? Een ezel is veel rustiger dan een peert. Een peert is veel nerveuzer. Een peert schrikt misschien sneller. Ja, een peert rent weg en een ezel komt naar de touw. Die heeft veel aanwijzen van. Het gaat sowieso zijn, want het blijft staan. Onverstoorbaar. Ja. Precies, die blijft staan en hij loert en hij maakt dan een inschatting wat danig. Kan ik rennen of kom ik terug? Wat gaat gebeuren? Ja. En ik ben eigenlijk zo benieuwd wie dat dan gaat. Zo'n therapie. Is dat gewoon, is samenbrengen al genoeg? Nee, daar zit wel, dat deed de eigenaresse deed dat. Daar kun je wel wat meer bij kijken wat dat betreft. Dus er zit eigenlijk wel een plan achter en afhankelijk van de klachten zeg maar, van de cliënt, daar wordt nog gekeken wat het beste past. En dat kan zien een wandeling zien tot opdrachten uitvoeren samen met de ezel, want ezels zijn nog heel slim. Dus dan leren ze kinderen om de ezels weer dingen te leren. Dat soort dingetjes. Dus dat is voor beide, dat is voor de ezel leuk om te doen en voor het kind gewoon heel goed om bijvoorbeeld bij een ADHD, kind met ADHD, om rust te vinden. Dus dat is hele mooie ontwikkelingen zien dat wel. Nou, en jij zei het volgens mij net van, je had het over nieuwe energie. Als ze even bij die bierste bus geweest, daar is er wel nieuwe energie van. Ja. Ik kan me voorstellen dat dat weer juist heel positief is bij iemand met een burn-out bijvoorbeeld, met burn-out klachten. Ja, precies. Dan zit ze heel leeg in die energie. Ja, Ook precies. weer aan de ezel. Type ezels. Ze hebben allemaal een eigen karakter. De ezels, die zien toch, dus de ene ezel, die gaat mee, de lui gaat mee op. En de andere, die gaat mee weg. Dus op een gegeven moment, de ezel wat de lui dan opzoekt, die krijgt ze ook op een gegeven moment gaat mee contact met de ezel. En ik kan me voorstellen als je tegen een burn-out aan zit. En dan komt een ezel en die geeft zich aandacht en rust, dat zich dat ook gaat kunnen brengen. Kan ik me zo maar voorstellen. Ja, en het is een dier, hè? Dieren oordelen niet. Ja. Dus die die accepteren zich veel sneller misschien ook wel. Ja. Die zien dat gewoon. En kiezen de ezels dan ook de mensen uit?
Of werd de eigenaresse van de ezels wel meer welk Ja, karakter die werd heel ze- groot, de karakters van de ezels en natuurlijk ook de ervaring van wat matcht met wat. Wat ik al zag, afhankelijk van het type persoon, type cliënt, wordt wel gezocht naar wat is de beste ezel voor wat ik met hem wil gaan doen. Dus daar zit wel een gedachte achter. Ziet je iedere dag even bij de ezeltjes? Het Nee. liefste wel, maar helaas, dat gaat niet. Nee, een paar keer per week wel. Ja. Een paar keer per week. En wat zien dan de taken van een vrijwilliger? Ziet je dat allebei trouwens? Of Met een maan het Ja, meeste. tegenwoordig is dat minder, ik heb dat nog meer gedaan, maar primair is dat van poepschuppen tot verzorgen van de ezels. We doen één keer in de week beauty parlor, wie voor dat noemen. oh sorry. Dus ja? dan worden ze helemaal gesoigneerd. Hè. Dus, dus dat is wel is ook belangrijk. Hè. De dingen wie voor de vacht controleren, de vacht zuiver maken, hoeven, dat soort zaken allemaal. Daar heeft ze kennis voor nodig, neem ik aan. Ja, maar dat hebben ze me ook geleerd. Spullenderwijs. Ja, en gewoon geleerd. En wie lang doet je dat nou dan? Een paar jaar? Ja, een paar jaar, twee, 3 jaar zal Ja. dat toen zien. Ja. Dus Wat ze groeit je daarin. wat een enorm leuk Ja. vrijwilligerswerk is dat. Ja, nee, dat is ook zo. En het is ook dat ze er steeds meer betrokken wordt. Want ja, wat ik zoals al zag, dat onderzoek wat nu, dat gaat onder asinotherapie, heet dat aan. Asino? Asinotherapie. Italiaans voor En, ezel. ja, Ah. en dat is dan wel heel leuk dat nu ook eens van uw D-kant benaderd wordt. Zodat er wordt echt ook gekeken bijvoorbeeld wat deed dat met de hersenactiviteit op dat moment met een ezel en met de persoon. Zoiets gaat zo'n onderzoek dadelijk lopen. En dat, ik ben benieuwd. Dat wetenschappelijk onderzoek, dat is er op dit moment nog niet. Nee, dat gaat, dat is de eigenaresse is dat aan het doen. Die is daar nu mee bezig en dat loopt ook via de universiteit. En dat is nu in wording, dus de voorbereiding heeft ze nu gedaan. En het is natuurlijk corona gooit wel goed in het eten in deze zin. Omdat voor de bezielbeperkte was er wel een niet-kind qua cliënten. Maar dat is wel de bedoeling dat dat uiteindelijk gaat gebeuren. Nou ja, En er wordt dan uiteindelijk een proefschrift en zo van gemaakt. grappig dat je dat zegt, want ik word net aan het denken. Het nadeel corona kan ook zijn voordeel hebben, want volgens mij kan een mens en een ezel elkaar niet besmetten als het om corona gaat. Nee. Dus die kent ze. Ja, dat wel, maar dit is dat met meerdere mensen. Ja, ja. En de gedachte is ook aan bijvoorbeeld met te gewoon wandelen en dat soort zaken. Ja, dat is nu nog te beperken. Nu in ieder geval wel nog te beperken. Mag ze dan nog knuffelen met de ezels? Dat mag wel natuurlijk. Dat is het voor. Zien ze knuffel daar? Ja. Sommigen? Ja, en het ligt wel nog aan een dag. Ook Ja, ja. zie hebben hun momenten. Ja. Even Dat is geen knuffelmoed vandaag. Ja. Ja. En aan de Maar andere dat is dag juist wie dan een vrouw zien ze- soms wel en soms niet. Ja, Oh, ja. ja. opletten. Ja. Nou ja, het kan bijvoorbeeld ook een bad hair day zien. Hè? Als ze al even niet gessoigneerd zien. Och, dat is een coronafenomeen. Ja. Enorm boeiend en Ja, interessant. Dus het is meer dan alleen leuke ezeltjes. Precies. Er wordt heel veel met gedaan wat dat betreft. En Nog heel veel goede dingen. Daarom ben ik blij dat geen nou toevallig net heen zit, want we reden net door langs. En toen zagen we hier wat mensen staan. En ja, de meningen liepen uiteindelijk over wat voor dieren dat het waren. Het begoos bij kamelen. Toen ging het naar alpaca's. Ja. Oh ja, En dat toen had ook kwamen we in gekund. Hogum, toen waren het ineens ponies. Ja. En nu zien we erachter dat het Ja. ezeltjes zien. Ja, maar dan zie je wat dat ook voor een buurt deed. Hè? Want dat zie je gewoon allemaal met lui uit de buurt die hier Die wandelen. wandelen. En dat deed gewoon, dat brengt heel veel lui wel heel veel plezier. Dus dat is wel fijn dat voor hij ook kunnen zitten. Gouden greep. Zeker, wat dat betreft wel. En hoe lang, want ik meen dat hij verderop of zo, of hier in de buurt, dat er ook wel eens ezeltjes... Ja, vroeger hebben ze bij Vroendaal daar gezeten. Ja. Dat wij hier door bij het Oud-Kloester. Ja. Daar hebben ze, dat hebben we ook van de ezelstaal. En dat is nu, dat ganse complex is verkocht, dus toen moesten ze daar weg. Maar toen stonden ze hij ook al, joh. Dus het was verdeeld over 2 plekken eigenlijk. De beperkte kennis die de gemiddelde
mensheid van een ezel, dat is altijd koppig. De geest er mij lopen en die blijven staan en die gewoon geen centimeter meer. Dat gebeurt echt. Dat gebeurt Ja. echt. Ja, wat doen ze dan? Ja. ANWB bellen? Nee, wortelen doen wonderen. Is het zo simpel? Ja, Soms wel. eten. Ja, Alles is, als ze echt wil verleiden, dan moest ze met eten komen. En dan duidt de wortel het nog altijd het beste. Ja? En Het maakt niet veel hoe het maar eten is. Graashoofd, ja. Ja. Dus Nee, dat is... ook de liefde van de ezel gaat door ja, de maag. absoluut. Heel erg. Ja. Ja, heel erg. Ja. Ze eten echt alles, maar ook dingen wat slecht zien voor ze. Oh, Dus hadden ze natuurlijk wel gaat minder, maar Ja, en dan moest je altijd goed op letten inderdaad. Als mensen heen lopen, hè, want we hebben zelfs mensen die geven ze ook broed en dat soort dingen. Ja, dat is hartstikke slecht. ja. Dus wie kunt ze door een beetje op toezien? Want ik ja, heb nog voldoende. geen We hebben bordjes bordjes. gezien. Ja, gaat weer op Oh. wel. Ze zitten heen hoe pas weer eigenlijk. Maar we hebben wel op veel plekken bordjes hangen, inderdaad. Want dat is. En mensen doen dat met de denken, oh leuk, ja, geef ik ze. Maar ja, dat is gewoon slecht. Dus daar proberen we wel echt goed op te letten. Is er veel animo voor therapie met ezels? Ja, op zich wel. Ja. En als dadelijk dat wetenschappelijk onderzoek is afgerond, dan Ja, koos het spel dat ze- Balles Hulemol op de wagen precies, zien. ja, precies. Want dan hebben ze ook een goede onderbouwing. Want het is natuurlijk een heel gries gebied wat dat betreft. Mensen zullen het zelfs zweverig kennen nu. Ja, zeker. Maar dan hebben ze in ieder geval ook gaat letterlijk meten is weten. Hè. Dus dan kun je het ook nog Meten is aantonen. weten. En dat is natuurlijk ook geborgd, dat is ook de insteek van dat ganse onderzoek natuurlijk, om dat echt ook aan te tonen. Want veel weten wel en veel hebben het ook wel gezien door de jaren heen. Zelfs als de ene die erbij stond en dan nog keek, die zag gewoon wat dat, als Brigitte bezig was met een kind of zo, wat dat voor impact had. Ja. Dat is fantastisch om te zien. Maar ook Dus- leuk dat het een tweerichtingsverkeer is. Ja. Mens leert van ezel, ezel leert van mens. Ja,